Ik had deze Simmerman Augustus meerdere keren zijn hier voor de camera. Wij hier nu het de meeste zinnen. Maar Juwet weet wat oorzaam om. Wij liggen in het gebied met de meeste bewolking en er gingen zelfs nog een paar lichte buikens om. Wol op naar het actuele weekend waar. Joen is het droeg. Joen hebben zinnen, bewolking en we gaan om 8 uur heen zijn 18 en 20 graden nog een prima temperatuur. Vannacht een beroende lucht, kans op wat buien, buikjes, wat rein en een temperatuur die hoog is 15 en 17 graden. De wind komt dan uit het zuiden, wij in het zuidwesten en is matig en vrij krachtig in het kust- en waardgebied. Meneer, ik nog een paar buien, buikjes, maar in de midden is het droog. In de midden kunnen we erop uit, in de midden de zinnen erbij en in de midden nog een prima temperatuur. 18 en 21 graden. En de wind die komt morgen uit het noorden en noordwesten bij. En die is matig en vrij krachtig, hield vooral voor het kust- en waardgebied. Dan terug naar maand 8, droeg waar. Dan terug naar sneeuw, droeg waar hoe daar. Zinnen erbij, letter meer bewolking. En de temperatuur 18 of 19 graden. We doeken even onder de 20, maar koud is het net. En dan de wind uit het westen en noordwesten waai. En die is matig en krachtig. De krachtige wind boven de marken en in het kust- en waardgebied. Dus een waarschuwing van de wetensport. In de joentijd in de nacht naar Manjeta een aantal buien en dan het vooruitzicht op Manje een bui, in de midden wat nog wat zinnen en een temperatuur om de bij de 19 of 20 graden heen. Simmerwarmte op Tiesje met droeg waar en zinnen 23 graden. Een stroondag op Waasje met droeg waar zinnen, flink wat zinnen en zo'n 24 graden. En tak een beetje toonsje kan het wel eens nog warmer worden. We moeten morgen maar weer even in het Simmerwaarsje.